Dames en heren, welkom. Het giert on. Bij 20 graden onder nul, daar gaan de Vriezen dooien. Ze raken regelrecht van slag, finaal over de rooien. Zoals ze springen op en neer en dansen van de pret. Want koning Winter is er weer, hij zorgt voor vorst verlet. Kom op, kom op, kom op, we gaan ervoor. Jongens, het zal leven, meest kunnen het gitoon. Joe, het zal wij beleven, het is net gewoon. Paken stiert op reden, ze beppen die ze los. Zij rieden 10 keer beter als die hele Olaf Kos. Nou, RTL 4 bellen dus Starhunter op. Dat is mijn artiestenbureau. En die bellen mij op. Ze Anneke... Ze vragen ons ook een nieuwe Alve Sterren hit zie. Ik zei nee, nou, dat wist ik wel. Dat hebben we net. We hadden natuurlijk de banken veert. Maar allemaal lang voor haar kwartemaatje. Ja, ze vond wel wat dwaan. Maar ze vond het wel leuk vinden dat er een nieuwe Alve Sterrenfestje kwam. Toen heb ik Boutje Wietsma opbellen. En die hier nog in lezen. Ja, meestal, ik heb nog nooit zelf een melodie schreeuwen. En ik lees die tekst, ik pakte mijn gitaar. Ik ken maar 3 akkoordjes. Ik ken er zelf wel wat leuks op maatje. Maar ja, ik kreeg er toch wat aardig. Want ik denk van, nou, het klinkt wel gezellig. Want ja, het moet natuurlijk wel gezellig klinken, hè. Jongens, het zal leven, meest kunnen het gitoon. Doe het zo wij beleven, het is net gewoon. Warme boeiermoken, er moet van u nog zwast. Wij plakken vette pimpers voor het kruis en voor het bast. Komt die tachter? Nou, dan moet het eerst denk ik wat taaien. Maar de winter is nog jong. We hebben in februari kan het ook nog wel lekker vriezen. Dus, maar ik ben me los van alles. Van zo'n hitje. Ik vind, als er een Alve Sterren komt, dat vind ik een wereldfeest. Dat vind ik een gebeuren hier. Ik zou het wel heel mooi vinden. Ik zou heel leuk vinden als er wel een Alve Sterren tocht komt. Ja. Maar eigenlijk is het al een beetje nog... Is het net al wat te gek? Ik bedoel, het is wel winter, maar de luid praktisch eigenlijk nog geen ijs. Nee, maar ik heb de indruk dat er net Friesen nog volle gekker binnen als de Friesen zelf. Ja? Maar toen ze mij belden, ik dacht van, het is nog lang in, het liep er nog helemaal op. Maar het is wel heel iets leuks, want heel Nederland die leeft daar mooi, Friesland mooi. Dat vind ik wel de charme ervan. Ja. He, dus laat ze daar maar er lekker van. Denken van ja, maar dan hebben we weer een feestje in Friesland en wij kunnen je feest vieren. Of net aan. Jongens, het zal